Halverwege mei begint het voor veel cultuur- en theaterliefhebbers te kriebelen. Schouwburg Venray presenteert dan zijn nieuwe programma voor het komend seizoen. Een seizoen dat dit jaar anders begint dan anders. Ja, we gaan inderdaad vanaf 6 juni gaan verbouwen. En de bedoeling is dat in januari de grote zaal klaar is en in maart dan gaat de eerste voorstelling in de kleine zaal spelen. Dus dan zou die klaar moeten zijn. Dus we zijn er heel benieuwd over. Voordat het theater in de steigers komt te staan, vond eerst nog de presentatieavond op het vertrouwde podium plaats. Dit jaar zagen zo'n 430 bezoekers alvast een tipje van de sluier opgelicht worden. Ja, Jasper van Kuik die begon met de show. Vervolgens hebben we Marjolein van Kooten gehad, Tangerine. Het zijn jongens die heel lang bij De Wereld Draait Door als band hebben gespeeld. En als afsluiter hadden we Scott en Muriel, dus dat was een spetterend programma. We hebben heel veel positief commentaar ontvangen. Mensen vonden het een hele leuke show. En van heel veel mensen gehoord dat ze het de leukste show van de afgelopen jaren vonden. Dus dat is wel een geweldig compliment om te krijgen. Nog 16 uur googelen, dan is het weer vannacht. Heb ik soms kinofobie, biofelinofobie, dendroantonidas, kalijnofobie. Ik dwing mezelf naar buiten, vermijden is verkeerd. Ik pak mijn therapieschrift, denk aan wat ik heb geleerd. Hoe gaat het? Hoe gaat waarmee? In uw leven? Vanaf januari staan er weer veel grote namen op de geheel vernieuwde bühne. Nou, bovenaan staat eigenlijk wel Jochem Meijer, daar staat de telefoon al rood gloeiend voor. We hebben Into the Woods met Loon van Roosendaal en Guido Spek die erin zit. Een hele mooie spetterende musical die gaat spelen. Rutje Kot hebben we, Pinocchio, Roodkapje, Fred Delfgauw is ook al een persoon om in de gaten te houden. Die doet het poppenspel. Anne-Christine Liebrand is daar heel erg fan van. Dat is ook echt een heel mooi iets om te gaan bewonderen. Nog zoveel, Queen, Elvis, van alles wat. Niet voor die vissen, want er is natuurlijk één ding triester dan een sportvisser. Dat is een sportvisser met in zijn tentje met camouflageprint een vrouw met een thermos en een libelle. Dat zij gezegd, nou anders ga ik ook een keer mee. En dat hij zei, oké. En dat hij dan weer, nou ja, dan leg ik ook maar voor haar een hengel neer. En dan zit hij met die twee hengels. Zij zit alleen maar in dat tentje en zegt, Theo, kijk je ook even naar mijn hengel? Terwijl hij natuurlijk alleen maar wil dat zij zegt, Theo, kom je ook even in het tentje en hengel je hem er ook even bij mij in? In maart zullen de doeken van de nieuwe zaal voor het eerst opengaan. De kleine zaal is echt specifiek voor zowel opkomend talent van cabaretiers. Vaak zijn die toch een beetje verloren in de grote zaal. En ook kleinere producties die normaal niet echt de kans hebben om te spelen. Die krijgen dan ook meer kans. Dus echt het specifieke, wat specialere voorstellingen. Verder is een multifunctionele zaal. Dus dat is ook super handig voor alle verenigingen en noem maar op. Je kunt er eigenlijk van alles mee. Je kan van feesten tot grote voorstellingen. Dus de zaal kan helemaal plat, alle stoelen kunnen weg. En je kunt dus ook echt een voorstelling, dus van alles wat, multifunctioneel. Voor €25 is het mogelijk een vriendschap met de Schouwburg te sluiten. Hiermee is het mogelijk om al deze week kaarten te bestellen. Niet-vrienden kunnen vanaf maandag hun plekken reserveren.